krokodil achter de raam. Maar, wat er lap Emus. Hallo. Ik ga ervan uit dat dit niet de trap is naar boven. Dat is levensgevaarlijk. Maar boven de deur hinkt een bordje siesta. Waarom hangt ze... Ah! Goeiedag. Hallo! En? Ja, ook en. Ja. Je dacht natuurlijk van wat komen die bij mij doen? Ja. Op de eerste plaats is siesta boven de deur. Ja. En je ziet er toch kloorwakker uit. Nou, je siesta is al sinds we toen kochten. En dat hebben we van maar laten staan, ja. Oh, dat hong er al. Dat hong er al, ja. Oh. Ja. Is dat even een afknapper voor ons? Ja. Ik dacht, er zit een verhaal achter. We hebben wel umduipen in Fiesta. Dus, maar dat hebben we niet gedaan. Maar wel kleur gegeven, Want wie begon in de auto al te zingen? Aha. Fiesta, Mexica. Ja. Dus we dachten van, door boeren mensen die van een feestje hadden. Maar toen kwamen we terug en toen zongen we dat het siesta was. Het was siesta, ja. Voorzien meer van easy going, eerlijk gezegd. Maar ik hou wel van het kleur, dat zeker wel, ja. Nou, want ik had achter de raam gezien. Ja, wat is het? Een krokodil? Het is eigenlijk een krokodil, maar het is gemaakt van een Zwitsers zakmes. Daar is het allemaal goed opgebouwd, ja. Wacht, daar moet ik toch even... Het komt erbij. Nou, een Zwitsers zakmes? Ja, dat is de We oorsprong. laten Rudy teruglopen. Een Zwitsers zakmes? Maar het is zo'n apparaat. Ja. Het is wat ik ontworpen heb voor een bepaald bedrijf. En hun ideologie of de visie van het bedrijf had hier helemaal opgebouwd vanuit het Zwitsers zakmes. En alle mogelijkheden die erin zitten. Och, wat leuk. En toen dacht ik van, er wordt beschadigd en dat moest hersteld worden. En ik denk, ja, die kunnen het opnieuw laten drukken of die kunnen er het neus van maken. En ik heb er het neus van gemaakt. Heb ik werkelijk letterlijk het mes erin gezet. Op een beetje sprookjesachtige manier, ja. Ziet je grafisch ontwerper? Ik ben ontwerper, ja. Ontwerper? Ja, ontwerper. Ik doe grafisch, maar ook wanden en tafels. En ik heb ooit ook een kist ontworpen en ik heb ook een grafkist, ja. Een grafkist? Dus, ja, heb ik ooit met Monica Zegers was dat bij L1 of nee, TV Limburg, weet ik veel wat. In ieder geval had het georganiseerd. En, lang geleden? Lang geleden. Lang geleden. Lang geleden. Ja. En wat zie ik door nou? Onder de... kunnen we er even heen lopen? Ja, dat kan. Dank het, jong. Ja. Heb je dat? Dat weet ik niet of je dat hebt. Dit is ook een ontwerp van mij, wat ik gemaakt heb. Het is, hoe moet ik zeggen, voor een familielid van mij had ik dat ooit ontworpen, maar daar wordt het fout gegaan, dus dit is het... dit is het afgekeurde... Zogenaamd afgekeurd, ja, heel eigenzinnig en we wouden op een bepaalde manier ophangen wat niet ging werken en toen heeft het opnieuw laten drukken. Maar ik vind het een mooi visitekaartje voor mezelf. Dus, absoluut, alleen al als ze naar de kleuren kieks. Ja, ik ben wel een kleurenmens. Maar zien dit ook oogkleuren? Ik gebruik eigenlijk, voor mij zijn alle kleuren leuk. Zonder kleur bestaat het leven niet. Dus, als ik, wie had er, Jan de Bouvry, dat is, die maakt voor mij, dan zeg ik, ik het akelig zeggen, maar ik vond het echt allemaal niks. Voor mij moet het leven het kleuren veel. Ja. Ja, want Jan was echt, Jan was vooral wit en zwart en strak en rechtlijnig. Ja, nou dat ben ik niet. Ik hou er wel van als dingen uit. Bijvoorbeeld dit kerstje is van de oma. En vind het nog altijd, ik vind deze dingen hebben hele mooie vormen, mooie modellen en hebben een verhaal. En dat vind ik eigenlijk leuk. Dit kerstje is van ook oma geweest? Ja. Wie al zal het zien dan? Ja, dat zal wel antiek zien in ieder geval, ja. Dat is allemaal wel van, toch 1900 of zo gaat. Veel 1900. Dus, wanneer wist je dat je iets met
Word je vroeger ook een type wat altijd zo te knutselen en te schilderen en te plakken? En... Ja, en mij hoefde niet zo uit te gaan. Ik wil inderdaad weer meer een van dingen creëren. Maar ja, en dat heb ik heel veel jaren gedaan. Ja. Nou, vertel eens, wanneer begon dat dan voor het eerst? Ja, als kind word ik al aan het knutselen en vreubelen en zelf tassen aan het maken, zelf de vest haken. Ik weet, ja, heb ik nog, het eigen vest wat ik ooit gehaakt heb op de middelbare school. Weet je wel. Dus ja, mijn eigen carnavalspekje maken, wie dat zo gaat. En dan met ongenomen weer op de opleiding. Dus, wat leuk, en welke opleiding was dat? Toen was dat nog Theatex, hoe heet dat, in Nijmegen. Theatex? Ja. Tekenhandvaardigheid textiel, was eigenlijk een docentenopleiding. Maar goed, dat heb ik wel afgemaakt en dat was geweldig, dat was fantastisch. Maar dat was ook in die tijd, binnen 86 afgestuurd, was ook een lastige tijd om werk te krijgen. Was niet veel werk. Ja. En uiteindelijk ben ik bij de gezet beland. Dus ik heb heel lang wat wordt het? Eerst wordt het in, nu heet dat allemaal Dagblad de Limburger. Hè? Ja. Maar eerst wordt het in Heerlen en dan in Maastricht. Ja. Dus heb ik lang voor gewerkt, ja. Als wat? Layouter, op een gegeven moment chef en op een gegeven moment art director voor 2 jaar. En daarna dacht ik van, dat is toch niet voor mij weggelegd. Dus ik heb gewoon nog een tijdje in Venlo gezeten toen, ja. Maar ik ben meer in de Grote Kerkstraat? In Venlo? Ja, daar was het kantoor van, ja, midden in de stad. We waren in de stad, ja. In de Grote Kerk, ja. Dus we op en neer chasen van Maastricht naar Venlo. Ja, maar gaat minder. Dat houdt ze niet zo lang vol. Maar ook toen je bij de gezet werkte, ziet je doorgegaan met ontwerpen? Wat iets minder, maar bleef ik wel dingen doen, ja. Maar nou ja, goed, het heet... ik heb een enorme burn-out gehad, dus dat had allemaal persoonlijk, ik kon het helemaal niet vertellen, maar in ieder geval op een gegeven moment moesten we dus een andere richting gaan kiezen. En iemand zag op een gegeven moment van, ga voor jezelf beginnen en met eigen ontwerpen en zo het allemaal. Dus zo ben ik dat eigenlijk langzaam gaan oppakken. Ja. Hoe lang is dat geleden? 2005, 2006, dat ik daar langzaam mee begonnen ben. En die panelen die ook in de woonkamer stonden, heb ik binnengekozen bij, wat was het, Dutch Design Week in Eindhoven. Heb ik toen met gedaan, ja. Ik wou dus niet alleen maar tafels ontwerpen, ik wou hele concepten neerzetten, ja. Heeft dat nog iets opgeleverd? Ik heb wel voor verschillende... Dutch Design Week? In zoverre dat ik wel wat opdrachten dan. Daar heb ik bijvoorbeeld die draak, dat is, dat mes, kan maar zeggen, dat is eigenlijk ontstaan. Ik heb toen een opdracht gekregen om een wand te ontwerpen bij Bex Communicatie in Eindhoven. Oh, echt fantastisch. Dat is nog altijd een van de mooiste ontwerpen, vind ik zelf altijd, die ik daar neer heb gemaakt gezet. Is dat van bovenaf te zien? Nee, zo is het binnen motten. Ja, maar het is niet zo dat je er af en toe nog wel eens een keer langs komt. Ik ken er wel naartoe, gewoon bij wijze van spreken, maar aan zich. Ik heb daar wel mijn verhaal gedaan, er waren 3 ruimtes en ik ben eigenlijk een soort visual storyteller. Voor mij moet er ergens een verhaal achter zitten, dat vind ik leuk om te doen. Wat voor verhaal vertelt dat bijvoorbeeld? Dit is niet zo prachtig, moet ik zeggen. Ik vind het een prachtig ontwerp, maar diepgaand of zo. Ik heb ooit een ontwerp gemaakt, dat heb ik het vierde oog genoemd. Dat was met een foto van de hond van mij, met een blauw oog. Nou, en dat vond ik wel heel mooi. En dit, wat hij zoekt, dat is eigenlijk van de Kruisherengang, die kerk. Ja, en die had ik toen samen met Lorraine Bauderes, dat is een fotograaf, met machines. Ja. Nou, die heeft dat toen, met haar heb ik toen foto's doorgemaakt. En dat heb ik op een gegeven moment verwerkt in dat andere werk wat ik gemaakt had. En mijn neef die vond het wel heel mooi allemaal, die vond de kleuren mooi, maar gewoon een ander soort ontwerp. Dus ik heb het helemaal weer uiteen gehaald en ik heb er een soort, zou ik bijna kunnen zeggen, het is een soort stof of zo wat er doorheen loopt. Wat zien nog meer dingen die we zo hier kunnen herkennen? Ja, wat kent ze nog? Nou ja, er zit een stuk van, even kijken, dit is een stuk van een, herkennen. Dit kan ze niet herkennen, maar dat is wat van een geboortekaart wat ik dan voor
mijn neefje gemaakt heb. En een ander onderdeel is van het andere kind wat geboren is. Dat vonden ze dan leuk om daar iets eigens in te hebben. En die lampjes? Die lampjes die komen weer voort uit een ander ontwerp. Ik gebruik allerlei verschillende dingen. Gewoon eye-catchers, moet ik het zeggen. Wat ik heb is schoonheid en warmte en gevoel moet ergens in zitten. En dat probeer ik dan in... Schoonheid, warmte en gevoel. Ja, oké. Ja, dat is wel een ding wat ik... Kent je ervan leven? Nee. Nee. Nee, ik kan er niet van leven. Het is ik ben misschien niet het business-like-achtig genoeg, maar dat ken ik dus niet. Maar uiteindelijk heb ik zo gehad van nou, als ik af en toe van dit soort ontwerpen kan doen, of ik heb ook wel voor restaurants dingen gedaan. Alleen, die houden er soms met op, ja, dan is het niet meer zichtbaar, hè. Dat is... dan weten ze dus ook niet wat er met die werk gebeurt. Nee, weet ik soms niet, nee, dan is het wel weg. En dan denk ik, ja, zwaar, dat is het leven, hè. En dus daarom is het goed dat ik het af en toe voor mezelf documenteer. Is dat in 2005 achteraf gezien voor ook een hele goede keus geweest om voor ook zelf te kiezen en voor de creatieve, de vrije geest? Is het de beste keuze? Kan ik niet zeggen of het de beste keuze is, maar in ieder geval is dat wat ik goed ken. Ik kan iemand aanveulen, ik kan voor iemand heel moois neerzetten, ik ga moois creëren. En dan denk ik, ja, het hoeft allemaal niet groots te zien in die zin, maar op deze manier moet het kloppen. En iemand, wat ik gewoon geweldig vind als ik op een gegeven moment het kan maken en ik kan iemand heel ontzettend blij maken met een ontwerp. Ja.